Ik heb nog vakantie, maar dan zit het thuis en dan is net heel veel te doen. En waarom doet dit werk nou correct? Dat vissen zo leuk hoor? Ja, de meesten. En dan zie ik hoe dan het terrein dan opbouwd wordt. Want ooit kiest erheen en dan doet het zelf. Maar nu dan zie je echt hoe het gaat echt. De organisatie verwacht dit hier 20.000 bezoekers, 8.000 meer dan in 2012. Dus moet er in de tarriedings ook wat meer gebeuren en dat valt net altijd daar. Goed, sfeer. Het valt allemaal wat tegen. Dat hebben we natuurlijk over onszelf heen geroepen. Doordat we veel nieuwe elementen bij het festival toegevoegd hebben. En het is een paar uurtjes voordat de deur open gaat en dan stijgt de spanning. Het festival is grutter, maar het aantal sponsors is net aannaam en ik jou de bezoekers minder geld uit. Om het alweer toch vaarlijk te krijgen, binnen festivals als deze hield dit meer afhankelijk van vrijwilligers. Als het meeste vrijwilligers onstuurst of begeleid, of hoe het me neemt, ja, dat mag toch wat hoffelijker doen. En iedereen kent het alles natuurlijk. Hè. Je kan net zien vrijwilligers zeggen van klim boven in een tent om omhoog te stellen. Hè. Dat moet echt de tentenverhuurder aan zijn. Dus er zit wel onderscheid in als het normale professionele mensen onstuurst of vrijwilligers onstuurst. Maar maakt het teamwork nou moeilijker of makkelijker? Mooier. Ja, mooier. Ja. Siebe is een van de ongeveer 50 vrijwilligers. Hij werkt het meestentijds als zinnenschermmonteur, maar in de bouwvak helpt hij bij de festivals. Het is gewoon een hele leuke happening als van alles van A tot Z meemaken. Het is gewoon mooi om te doen. Dus daar offers die vakantie wel voorop? Ja, ik wel. Goed. Nou, we hier een lijst wat nog alleen maar versloten stiert. Voordat we losgaan. Waarvan de jong binnen alle kaarten al verkocht. Nevens de organisatie had dat alles te krijgen met de band Raccoon, die daarst op het podium staat.